Welcome, Steenbok. It is the month of November. Month of November is positive. You have the energy from the sun. A successful time. Je hebt de neken van Bochel. Oude Steenbok vrouw. Je komt en je laat zien dat een kreef en een tweeling sprak de waarheid niet. Okay? This is zeer positive. Now, waarom ben je hier? Waarom? Okay, so, dames en heren, er is iets wat ik van deze persoon komt op in de huis van de vis. Een vis, jonge dame van een onderland, manipuleer een situatie, sprak de waarheid niet en mensen komen daarachter. It is about to land the person. Mensen recognize that deze person use magic to manipuleren en leidt jullie af zodra je zag niet wat was aan de hand. Oké? Dus het heeft mee te maken met een vispersoon. Misschien is een zus in de buitenlanden. Zit dan te zeggen, oh ik heb geen geld, bla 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 bla. Maar die afleidt je. Oké? Die wil gewoon. Ik heb je kind ook. En de eerste week je gaat besluiten een relatie te beëindigen met een vriend of een vriendin of een kennis. Vanwege deze persoon gossip. Die kletsen zoveel. Jaloezie, die kletst toe veel. En je besluit, je bent een beetje roddelen. Ik wil hier niks mee te maken. Oké? Sommige van jullie gaat in de droomtijd werken. Oké? Dus het is een situatie dat sommige van jullie ontmoet iemand en jij en deze persoon werkt samen in de droomtijd om even samen te zijn in de leventijd. Oké? Dus het is een beetje moeilijk uit te leggen. Dames en heren, sommige mensen hebben geen tweeling of tweelingziel of twin flame hier. Sommige van jullie gaat, als je bent starseed, kristalkinderen en regenboogkinderen, je werkt in de droomtijd, dus door je droom. Dus sommige van jullie gaan, oh ik ben moe. Ik heb najaar ziekte, ik ben moe. Ja, door de droomtijd zit je met anderen te werken. Oké, dus je werkt aan je spiritual part. Je werkt aan jezelf. Je connect met je zielfamilie. En daarom sommige van jullie worden echt moe als je wordt wakker. Tweede week is een fantastische week. Geel. Sommige van jullie is zoiets als je zit. Je bent hier, maar je lichaam is hier. Maar je ziel is ergens anders. Oké? Het is zoiets als je separate jezelf. Dus het is een beetje raar. En wanneer mensen hebben trauma, mensen doen dat. Oké? Wanneer mensen komen in een ongeluk of zo, die doet het. Dat is geen ongeluk, niks. Maar die doet dat, oké? Dus het is zoiets als alles gaat. Je bent een autopilot. Autopilot is zoiets als je hebt een automatische auto, je zit in drive. Dat is wat je voelt in de tweede week. Je bent een automatic pilot. Dat betekent dat je ogen gemakte neem over en je gaat gewoon door. Geel is goed om te dragen. In de tweede week, het wordt zeer positief. Derde week, je wordt beschermd. Het is een beetje zoet, omdat je komt achter wat de weeskal heeft gedaan tegen u en je kind. Je komt achter dat de weeskal heeft u en je kind zeer verschrikkelijk iets tegen u en je kind gedaan. En de weeskal zit nou te janken daarover en je dacht, ben je serieus nou? Je heeft een ontrek bij mij en mijn kind gedaan en nou zit het te janken.
En dat is het, dames en heren. En daarom, ik zeg tegen mensen, als je kan niks goed voor iemand doen, dan moet je het niet doen. Als je kan niet goed iets over iemand zeggen, moet je het niet doen. En deze persoon heeft expres iets gedaan tegen u en je kind. En dan zit te janken, omdat ze zijn nou in problemen. En dan mensen wil de schuld geven aan een ander wanneer je hebt donders goed de daden gedaan. En dat is zo raar, maar is een menselijke ding. En dat is de reden waarom daar is starseeds, daar is crystal kinderen, rekenboog kinderen, om mens te leren wat is juistheid, wat is waarheid, wat is wijsheid, oké? Wat je wil niet bij jou en je familie en je kinderen gebeurt, ga je niet tegen een andere persoon doen. Nee. En nou zit je nou om te janken vanwege dat je wordt kapot. En mensen doen dingen en hoop dat ze niet kapot worden. En nou je bent kapot, oké? Dus ik ken je zus of je broer of zo, dat, of je broervrouw of zo, dat hun kinderen of weet je, hebben iets gedaan. En weet je, het is zo, het zegt ja, wat je gaat uit, je krijgt terug. Nou, het is een zeer positief eind van de maand voor jullie, vanwege door een Leeuwman is kapot. Mensen nou krijgen inzicht over een Leeuwman en een tweelingmeisje, dat ze sprak de waarheid niet. Nou, deze Leeuwman had gedacht en gedaan, zo het zegt, die is familielid van jullie Steenbok. En jullie Steenbok is zo het zegt, ik ken deze persoon niet, ik weet niet wie deze persoon is. Dus deze Leeuwman kunnen vrienden of familie van een Scorpion of van de kinderen van je vaderfamilie en gebruik je kind data en informatie. Nou, het is de situatie dat deze Scorpion is niet te vinden of deze Scorpion is niet van op de hoogte, maar deze Leo doet zoiets als hij of zij was een familielid van jullie Steenbok. En jullie Steenbok is zoiets als ik ken die man niet, ik weet niet wie is dat is niet mijn kind, weet je. En ik zie dat de jong Steenbok gaat even zeggen, nee, dat is hij niet. Hier is de foto. Die lijkt niet op. Die heeft geen. En het is een situatie waar jullie Steenbok staan stevig in je schoenen over een situatie. In de eerste week, je komt achter, omdat een ram is kapot met heel veel waardespoelen. En mensen recognize dat deze ram heeft gecollaboreerd en manipuleert de situatie en krijgt heel veel bezetting door de verbruiker van u en je familie. Omdat het heeft iets mee te maken met jullie Steenbok en je familie. Waar deze ram gebruikt jullie Steenbok en je familie om waarde te krijgen. En deze persoon wordt kapot. De eerste week is waar je besluiten een vriend of een vriendin een eind te besluiten. Je recognize dat deze persoon roddelt te veel en je besluiten, jij brengt mensen in problemen toedeledokie, oké? Een financial advisor of een bankmanager wordt in problemen gekomen omdat mensen nou recognize dat een bankmanager of iemand in een financial institution create rekening, bankrekening voor een illegal crave, een illegal tweeling en een Leo. Nou, de Leo en de tweeling was partner of kennis of getrouwd. Maar het eind is hier voor deze mensen, omdat mensen recognize dat deze mensen is teruggekomen in Nederland of leven in het buitenland als Nederlandse. En mensen recognize deze mensen is niet wie hij of zij zegt dat ze zijn, omdat de original mensen leven al in Nederland. Dus het is een situatie waar mensen komen achter wat een tweeling en een Leo samen met een kreef afgedaan, waar die mastermind krijgt documentatie van Nederlandse en leven in Nederland of in het buitenland dus als Nederlandse en is niet hun data en informatie, ze wordt gepakt. Tweede week is dat een stier, mensen pakken stier omdat mensen recognize dat een stier is degene
dat verkocht rijbewijzen Nederlands papier aan deze illegal aliens, oké? Illegal mensen. Nou, deze mensen hebben Nederlands data en informatie en die sprak geen Nederlands. Soms is in Nederlands, soms in de buitenlanden. En mensen recognize dat deze mensen gedragen documentatie van Nederland nooit in Nederlands is geweest of is in Nederlands terechtgekomen. Dus mensen in authority recognize dat data en informatie van Nederlands is gelekt. Maar dames en heren, ik zit hier voor jaren om te vertellen de corruptie dat gebeurt en hoe illegal mensen is in Nederlands terechtgekomen aan andere Nederlanders dat wonen in Nederland heel lang en hoe mensen hier dubbel nationaliteit, hoe anderen recognize en copied en gaf het aan andere mensen. Het is een situatie dat ik zit hier, ik ben 2,5 jaar geweest in de Verenigde Staten om een onderzoek te doen om de kern van de waarheid en te pakken de grote vis. Dat is daar, dat heeft deze mensen, is een international criminal organisatie, dames en heren. Oké, omdat in 2012 ik recognize dat ik woon in Nederland, maar mijn network was connected in Engeland, waar ik ken family, maar ik heb niks mee te maken. Het was door een server. Dus diegene dat zit dat om te doen is zo'n criminal internet dingen dat was aan de hand. We hadden geen cyberpolice en ik kom daar achter en ik had zo in 5 minuten ik kon recognize waar mijn IP-adres is. En dit is het, dames en heren. We willen alles. We willen een buitenlanders bedrijf onze data en informatie kan beschermen. Maar deze zijn de mensen dat delen onze data en informatie. En het is tijd dat Nederlands recognize dat, hey, we mogen niet meer bouwen, maar we hebben een data service in Nederland voor alleen overheid instantie en overheid organisatie om onze gegevens en data op te bergen. Vanwege doordat daar is digital identity theft ook in Nederland terechtkomen. Omdat zo kan deze illegal mensen papier, wie gaat dat doen? Dus, dames en heren, we moeten nou beginnen om te nadenken hoe Nederlandse burgers data en informatie worden bewaard. Oké, omdat er is zoveel data en informatie dat is verspreid worldwide, dat mensen gebruiken onze identity. En ik heb het net gezegd tegen iemand, jullie moeten kijken deze nieuwe, ik weet het niet hoe heet het, maar Freddy from Undercover, dat is die man dat doet de reclame voor Lidl, is in dat film. Hoe heet het? Maar het gaat over een Nederlands bedrijf dat creëert some sort of a self-ride electric bus. Als je stapt in de bus, je wordt gescand, je identity, je informatie. En daar is hoe ze komen aan de informatie, oké? Nou, ik ga even verder, omdat ik zie dat mijn batterijen gaat uit. Dus het is positief. De derde week is de meest positieve week voor jullie Steenbok mensen. Een tweeling wordt gepakt. Een tweeling en een kreef wordt gepakt met fraude, documentatie, informatie. En Leo man is gepakt omdat mensen recognize dat een Leo doet alsof hij is een scorpion. Mensen recognize dat is niet die scorpion. Een jong visvrouw, een buitenlandse jong visvrouw is gepakt omdat deze visvrouw vraagt een weeskal, some sort of a documentatie van iemand kinderen te accessen. En doordat is een heleboel informatie is buiten gekomen. De beste huis voor jullie is dat Steenbok dat was opgelegd heel veel geld. Het komt uit. Mensen nou recognize fraud. Dat een jong Steenbok, dus is een jong Steenbok tussen de leeftijd van 35 en 50 hebben fraud gecreëerd.
overheidsinstantie have nou gekend de documentatie van een kreef, een buitenlandse kreefmeisje, omdat die recognize dat deze buitenlandse kreefmeisje samen met de leerman, samen met de tweelingvrouw, hebben iemand anders dat in informatie krijgen om in Nederland terug te komen. Dus het is dubbel mensen en ik heb jullie gewaarschuwd. Als je gaat even terug naar 2017, 2018, ik denk dat toen ik zat in de Verenigde Staten en ik zag wat, ik zit te onderzoeken hoe Nederlandse data en informatie gewoon een auto te bestellen in Amerika, je data is gewoon door zoveel. Ik denk dat, en ik zit jullie te waarschuwen, wat is gebeurd, wie zegt dat, oh ik krijg een paspoort zo, en ik kijk die jongen om te denken, ja, je werkt bij de kiosk hier, in de vluchtveld, hoe kom je aan een Nederlands paspoort, want je bent een Dominican Republic person, dat soort dingen. Dat is dingen dat ik heb meegemaakt zelf in de Verenigde Staten. En daarom, ja, ik had mijn leven bijna verloren omdat iemand besloot, ja, dat ze maakt me af. Vanwege dat ik zie en recognize de fraude en wat er gebeurt met illegal aliens en de smuggling van human smuggling operation. En het is international, dames en heren. Dus dit is de situatie. Steenbok, de rest van jullie zijn blij. Happy, dingen gaat goed komen voor jullie. Een tweeling, dat is een tweeling en een jong kreef wordt gepakt omdat mensen recognize hun documentatie en informatie. Deze zijn buitenlandse mensen. Een jong Steenbok die recognize dat een bankmanager of iemand in een financial institution created a double identity en gaf het aan een kreef, aan een leer, aan een tweeling meisje. En deze man was betaald heel veel geld. Deze man later heel veel geld door de verbruikster van Steenbok, dat al lang in Nederlands leven, dat en informatie aan bankrekening voor een kreef, bankrekening voor een tweeling onder ditzelfde naam. Nou, dames en heren, is dat niet criminality? Dus deze bankmanager of deze man wordt gepakt voor fraud hier, voor creëer valse bankaccount voor anderen. Dat had dat niet moeten gebeuren. Dus de fraude. Sommige van jullie worden beschermd omdat dit is Venus in Waterman van some sort of a fraud of a young Steenbok person. En wat is gebeurd? Deze persoon krijgt bescherming. Een kreef, jonge dame vanuit het buitenland is zien als een fraud. Deze kreef meisje wordt opgepakt voor geld genomen aan de valse benodigdheid. Doet als even zij was een Nederlandse. Een visperson krijgt geen nieuwe start. Dit is een vismeisje dat had gecollaboreerd met deze mensen en deed dingen dat was niet boven water. Jullie komen achter het eind van een vriend of een kennis, some sort of a fraud met heel veel geld. Mensen nou recognize dat deze tweelingmeisje is connected met een boodschappenvrouw in het buitenland. En de boodschappenvrouw is degene dat geeft deze tweelingmeisje je data en informatie en kopie van data en informatie van je huis en je zaak. Aan hand van vriendschap, jullie recognize dat er bepaalde vriendschap dat moet uit. Een weeskal wordt ontslagen. Mensen recognize wat een weeskal heeft gedaan. Een weeskal en zijn kind heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Die worden ontslagen. Mensen hebben nou gepakt een leerman. Een leerman created a fraud en have iets gedaan. En die worden gepakt. Mensen recognize dat hij is niet degene. Een boodschap, een Ram family is nou, heeft opgelicht heel veel geld, heel veel rijkdom gekregen, dat is niet van ze. Hoe komen ze daar aan? Mensen nou komen achter. De eind voor some sort of a reisdocument voor een kreef en een leer en een stier. Mensen recognize dat deze mensen creëren some sort of a manier om some sort of a reisdocument of vergunning in Nederlands te krijgen of bankrekening waar mensen zitten andere mensen op te lichten. Succes voor jullie Steenbok, zeer positieve
Maand voor jullie Steenbok zeer positief succes. Heel veel van jullie Steenbok laten zien dat een tweeling en een kreef afgelegen en bedrieger. Een tweelingmeisje wordt je grootste vijand. Maar toedeledokie wijfie, je moet zelf weten. Weet je, mensen, als iemand wordt je grootste vijand, is dat the person is gewoon gepakt. Mensen gewoon recognize wat deze person heeft gedaan en die wordt gepakt. Dames en heren, ik wens je een fijn maand. Het wordt een succesvol maand voor de rest van jullie Steenbok. Dat ga gewoon door met je leven en doet geen rare dingen. Het is positief. Je krijgt je rijkdom of je van this family dat neemt je rijkdom van je af. Ik ken een neef of een home of zo. Dat komt terug. Namaste.